Forensisch specialisten worden geholpen door een zogenaamd Bratra-team. In de omjouwing van de kruising Vogelsang-Boeterwei, dat het lichaam van het slachtoffer vonden waard, worden de bermen meend om bewijsmateriaal vinden te kennen. Nou, wat wij doen op de plek waar het slachtoffer vonden is, dat wordt minutieus onderzocht. Dat gebeurt door mijn collega's van de forensische opsporing. En zij worden ondersteund door een specialistisch team, een Bratra-team. Die is echt gespecialiseerd in het zieken van voorwerpen en zo. Dus dat hele weiland dat wordt binnen de boeten gekeerd. Van Zeggenen wie is sneuntejoen bij het muziekfeest Freeze Force Beach Fest in de Westereen. Op een gegeven moment is hij voortgegaan en water niet meer van hem vernomen. Zo had bij barmeester die tussen 1 en 2 miljoen. Hij maakt een frisse en montere indruk. En zijn maat die had hem om jou te ongeveer verleerd jongen wist er rond te gaan en niks van horen in feite. En ik net iets van dat er een ruzie via of zakjes dat er iets varaalgong werd je dit mogelijk verklaren je kennen? Nee, totaal niet. Nee. Dus het voor u is een totaal raadsel. Het enige is dat inderdaad zijn vrouw die kwam mij een meneer roen oersjelvertreden bij huis en die vreeg inderdaad van wie hem zien hier. En die mesten hem had een foto toont en dat wie het. En morgen zijn zoon winst nog het ziekje. En toen had ik mij zocht iedere keer, maar te vergeefs.